Inspiratie nodig? Plan een adviesgesprek in. Bij Pronto Wonen. U vindt Pronto Wonen in Terborg en in Zutphen. Als je binnen 8 dagen je derde wedstrijd speelt, je hebt net Twente achter de rug. Je weet dat dat enorm veel energie heeft gekost. Ja, dan ben je enorm content met het behaalde resultaat. Ja, maar je zegt beurs met het resultaat. Nou ja, ik weet waar je naartoe wil, maar die mening deel ik niet. Ik vind ook dat wij echt er alles aan gedaan hebben om door die muur van verdedigers heen te komen. Ik heb hier gezeten op de middenlijn en alle aanvallen staan voor de middenlijn. Daar moeten wij nog beter in worden. Het kapotspelen van die hechte defensies. En daar ligt nog wel een behoorlijk stukje werk. Alleen, ik blijf geduldig. Dit is geen toeval meer. Ik prefereer zo'n model als tegen Twente. Dat je eens lekker voor de rust naar binnen gaat met een voorsprong. Maar wij zullen dit nog veel vaker meemaken. Wij hebben echt te maken met ploegen die loeren op de counter. Ja, hoe ga je dat dan doen? Hoe ga je dat aanpakken? Want wat maakt het dat het zo stug is? Nou ja, en wat de tweede helft, die moet een sprongetje maken, het een stuk beter maakt. Nou, je ziet met Danny Verbeek, die hebben we ook tegen Twente tussen die linies laten spelen. Maar het is voor Danny nog te veel om 2 wedstrijden achter elkaar te spelen. Komt ook van de blessure terug. Maar we missen eigenlijk die rust aan de bal, de creativiteit tussen de linies. En daar zijn we druk mee bezig. En dan zie je in die eindfase dat we zelfs een aantal goede mogelijkheden creëren. Ja, daar ben je content mee, denk ik. Hè? Met het feit dat je hier dan 0-2 wint. Weer eigenlijk door treffers die toch in het laatste gedeelte van de wedstrijd vallen. Ja, maar ik probeer steeds maar weer uit te leggen dat die wedstrijden tegenwoordig echt 5, 96, 97 minuten duren door de vele wissels. Tegenwoordig mag je er 5 per ploeg maken, dus er komt enorm veel blessuretijd mee. Dus effectief kijk ik gewoon naar hoe lang zo'n wedstrijd kan duren. En we zorgen met elkaar dat de jongens topfit zijn, want wij houden het wel vol tot het eind. Ja, want zeg je dan eigenlijk misschien ook wel voor jezelf van wat als het echt gaat lopen bij ons? Wat kunnen we dan? Nee, ik vind best dat het aardig loopt. Ik vind dat je daar best wel wat meer compliment mag uitdelen. Dat het niet allemaal over hele wedstrijden gebeurt, dat zie ik ook. Maar als ik Roda pakt of ik pak nu Twente en ik pak een stukje NEC tweede helft, een stukje Den Bosch tweede helft. Ja, dan vind ik het dat wij fantastisch op weg zijn. Met een karrevracht aan punten en heel lastig scoren tegen ons. En wat ik het belangrijkste vind, en dat is volgens mij ook het belangrijkste DNA van de Graafschap, de mentaliteit is geweldig. Ja, die roem je inderdaad. Maar zijn we dan te kritisch op het spel? Wij en supporters ook? Niet alle supporters. Jij bent niet alle supporters. Ik hoor ook genoeg mensen die enorm content zijn met de strijd die we leveren. Het geduld wat we op kunnen brengen. Want ik zie ook volgens mij aardig wat ploegen die in de eindfase wedstrijden weggeven. Dat zijn niet de minste ploegen. Die toch even in de eindfase het ding uit hun handen laten glippen. Wij proberen echt er alles aan te doen om toch met 3 punten weg te gaan. Ja, en dat zorgt voor een enorme opluchting. Want ik zag je een grote sprong maken bij die 0-2. Omdat ik de prachtige goal vind. En ik had mijn vriend Verbeek net voor de wedstrijd uitgelegd waarom die vandaag niet speelde. Want ik maak me een beetje zorgen. Als je zo'n goede partij tegen Twente speelt, moet je ook eigenlijk hier tegen Topos voetballen. Maar ik wil Danny nog een poosje kunnen gebruiken. En hij begreep het. En dan vindt de trainer het hartstikke leuk als hij hem zo binnenkrult met die prachtige linker. Ja, want afsluitend dan, je zei de punten of de winst tegen Twente is pas echt wat waard als je hier wint. Ja, anders krijg je hem als een boemerang terug. Zo werkt de voetballerij ook. Leuk, zeggen mijn vrienden dan bij de Graafschap. Winnen van Twente in de koker en dan geen resultaat pakken tegen Topos. Dat past ook niet en daar hebben we echt voor gewaakt vandaag. Ja, je staat waar je wil staan. En waar is dat? Bij de eerste 2. Die wou ik even horen. Dankjewel.